Een hele enthousiaste gastvrouw van het paviljoen uit de Henne. Nou, toch? Iedereen welkom, het is hier gezellig, het is hier sfeervol, we hebben gezellige muziek, lekker drinken, lekker in. Ik succes op alle jullie maar in. Ga je hem hier aan de prijs trekken? Nee, die is er niet. Nee, nee. Oh, dat is dan wel jammer, hè? Ja, nou ja, dit is ook wel terug. Ja, Zelf ik al op. Ik neem eens aan. Ja, Ja, een glasje Rivella. Oh, dat gek hoor. Ja, ga je dat voor mij? Maar dat is fijn. Vindt u het hier ook gezellig? Ja, goed hier? Mooi. En ze zijn al hier een beetje om het paviljoen heen, hè? Ja, we hebben muziek ervoor, hè? Ja. Ja, maar ik ga de muziek er ook al even opzetten. Oh, dat is mooi, dat vind ik mooi. Maar tegen dank. Alsjeblieft. Mag ik jou nog even wat... Nee, deze krijg je van mij. Nou, dankjewel mevrouw. En wat hebben we jouw naam dan? Petra van het paviljoen in de Henne. Petra van het paviljoen in de Henne. Jongens, je mag je hem hinnen. Ja. Het mag je natuurlijk welke dag, want de zin is kindje altijd, want Zo dat is is. Petra.